Het IPCO is daar natuurlijk al een voorbeeld van. Dat je echt met de 4 landen in overleg bent, in gesprek treedt. Nu volgens het nieuwe model van mevrouw Westcott Williams, volgens het paper, dan nu ook een andere werkwijze hebt, waarbij er een hoofdthema is en 2 subthema's. Dus dat is ontzettend belangrijk. En daarnaast binnen de commissie dat de woordvoerders er continu op wijzen dat zij ook bij hun collega-woordvoerders in de andere commissies, zoals sociale zaken, zoals buitenlandse zaken, infra, etc. Hen wijzen op het belang van de 4 eilanden. Okay. Nou ja, sowieso ben ik als voorzitter natuurlijk niet inhoudelijk verantwoordelijk. Daar hebben we gewoon onze woordvoerder voor, Hira Dijk. Zij is namens D66 ook de woordvoerder op Koninkrijksrelaties. Dus ik denk dat die vraag iets gepaster is om bij haar neer te leggen. Maar wat ik zelf wel heel belangrijk vind, is binnen een familie. U weet zelf hoe de familiedynamieken soms gaan. Heb je goede en heb je slechte tijden. En volgens mij is het heel belangrijk om met elkaar in verbinding te blijven staan en met elkaar dus het goede gesprek aan te gaan. En daarom vind ik het ook heel mooi en ben ik heel blij dat de staatssecretaris Erik van den Burg heeft aangegeven dat hij tijdens het IPCO informeel met de delegaties in gesprek wilt gaan, ook over samenwerking.